Maar wat als het publiek niet meegaat, niet zwaait, niet meezingt? Ze kennen mijn liedje nog helemaal niet. Dan zet je gewoon een liedje van mij op en dan, en dan gaan ze vanzelf meezwaaien. Welkom terug bij Volkszanger Joe. Een ware real-life soap van onze eigen Joe Stagiair van de show. Vorige week zag je hoe Joe, samen met René Karst, is begonnen met het schrijven van een liedje. De volgende stap op het lijstje is het regelen van een blik achter de schermen bij een van de bekendste volkszangers van Nederland, Frans Duits. Met Frans. Hey Frans, je spreekt met Joe van Q-Music. Ik wil heel graag volkszanger worden en nu ben ik al bezig met een liedje aan het schrijven. Maar ik heb eigenlijk ook nog helemaal geen ervaring met bijvoorbeeld op het podium staan. Ik zou dat wel eens van dichtbij willen meemaken, maar dan niet in het publiek, maar vanaf de achterkant. Oké, en dan Jimmy, jij bent er nu in een paar weken over mij heen, dus dan pak je al mijn klus af. Nee, Frans, absoluut niet, absoluut niet. Dat is niet de bedoeling, Joe. Nee, ik zit je tieren. Nee, zeker, dat is geen enkel probleem. Dan spreken we een plekje af, stap je bij mij in en dan ga je een avondje mee. Laat ik je alles zien. Frans, waanzinnig. En ik beloof je, ik ga echt heel weinig publiek van je afpakken, echt waar. Nee, dat is wel een deal, hè? Dat is een deal, dat staat zwart op wit nu. Nog een volkszanger die Joe wil helpen dus. Allemaal leuk en aardig, maar is Joe zijn zangstem überhaupt wel goed genoeg om er werk van te maken? Joe roept de hulp in van professioneel zangcoach Kirsten. Wat je dus wil is eigenlijk dus dat die klinkers mooi voorin zitten en dat je je kaak laat vallen. Dus dat als ik een E zing, dat ik niet E doe, dat ik niet heel veel spanning creëer, maar E. Dat is net iets te lezen. Precies. Mime mamo, mime mamo, mime mamo moe. Mime mamo, mime. Je begint gewoon voordat ik ook maar een toon heb gespeeld al een nieuwe Ik zit in een soort cadans. Ik denk, oh ja, moet en door. Oké, nou heb ik jou dus Kali horen zingen. Ja. Dus ik dacht, laten we daar gewoon eens mee aan de slag gaan. Dat past mij. Die red ik. Die haal ik. Precies. Ik zat op een terras. Ik wist niet waar je was. Toen kwam jij daar voorbij en je keek niet eens naar mij. Oké, geen meteen stoppen. Kan je het eens zeggen? Ik zat op een terras, ik wist niet waar je was. Oké, maar dan ga je zingen, dan doe je ik zat op een terras. Ja, jovel. Dat snap ik. Oh. Maar kan je het eens zingen zoals je het nu zei? Gewoon heel relaxed. Ik zat op een terras, ik wist niet waar je was. Ja. Toen kwam voel jij... Voel je het verschil? Ja. Het kost als het goed is iets minder. Ja, veel minder. Precies. Het is leuk, hè? Want je moet nog, zeg maar... Ja, ik moet nog 3 feesttenten. Want je zit meteen heel veel druk op je strotte hoofd en daardoor ben je ook veel sneller voor. Dus, dat is ontspan. Oké. Ik zat op een terras. Heel overdreven. Oh. Dat je van je bent. Dat goed als je het zou zeggen. Jezus. Weet je dat ik echt dacht, dit wing ik wel even. Jammer, hè? Oh, dit is een koude kermis. Ik dacht echt serieus. Ja, joh, hoe moeilijk kan het zijn? Ja, waarom denk je dat hier opleidingen voor zijn? God, jonge. Ja. Nou, oké, we gaan verder. Voel je mijn hand? Ik voel je hand. Kan je mijn hand wegduwen met je rug? Ik doe nou eens... Hé! Hey! Hoeveel kost dit je? Niet zoveel kracht. Dacht ik. Is er misgegaan? Is er misgegaan? Ja. Kali, Kali. Jezus, wat is dit moeilijk. Ja. Oh, ik vind dit echt lastig. Ik ben opeens vind ik het ook veel spannender dat het... Oké, goed, schat. Heel even stiekem meeluisteren met Joe Stagiair van de show. Kali, mijn liefste Kali, wil met jou alles delen. Ik hou van jou. Oei, is daar nog iets van te maken? Of kunnen we hier beter maar stoppen? Het ging echt veel beter aan het eind. Oh. Ik denk wel echt dat het kan. Maar hey. Dan moet er wel echt hard gewerkt worden. Zijn we onderweg naar een nummer 1 in de top 40? Nee, blijven oefenen. Ja, nou, blijven oefenen. Ik vind het jammer, want je hoort hoe positief. Ja. Laat je niet gek maken, Joe. Nog een paar van die lessen en jouw stem is klaar voor de feesttenten van Nederland. Zo eentje zoals deze. Daar sta jij straks, Joe. Hoe is het nou om echt op het podium te staan? Ik heb geregeld dat ik vanavond backstage mag kijken bij Frans Duits van deze hit. Wat ze zegt, ik zou er echt niet weten. Ze spreekt een beetje Frans, Duits, Frans. Ze spreekt een beetje Duits. Frans, jij staat elke dag bijna op het podium, kan ik me voorstellen. Op dit moment wel, ja. Op dit moment staan we bijna elke dag op het podium.
Maar normaal gesproken een kleine 130, 140 keer per jaar. Ben jij nu nog nerveus als jij het podium op gaat? Nog steeds wel een beetje. Maar dat is puur van, doe mijn stem uit. Vinden de mensen het nog steeds leuk? Weet je de tekst nog wel? Weet je, dat soort dingen. Dat gaat allemaal door je hoofd. Maar de eerste paar keer, ik kon het drinken niet opdrinken. Zeg maar. Ja? Dat was echt een halve glazen, want anders ging het eroverheen. Frans, voor mij gaat het straks ook gebeuren. Nu nog niet. Mijn liedje is nog niet af. Okay. Maar straks als mijn liedje afstaat, ga ik ook voor het eerste podium op. Heb je nog een soort gouden rule, gouden tip dat je zegt, hou dit in je hoofd en dan komt het goed. Genieten. Klinkt heel makkelijk, maar echt genieten van, man. Maar wat als het publiek niet meegaat, niet zwaait, niet meezingt? Ze kennen mijn liedje nog helemaal niet. Dan zet je gewoon een liedje van mij op en dan, en dan gaan ze vanzelf meezwaaien. Heb ik toestemming om te coveren? Bij deze. Ah, dan gaat het helemaal goed komen. Oké, we gaan meekijken, Frans. Leuk, we gaan naar binnen. Zie jij niet op al die feesten vaak wel een beetje dezelfde gezicht door mij komen? Ja, uiteindelijk zie je elkaar wel een beetje overal. Meneer Pigmans ken je wel? Ja. Toreador! Ik ga afkijken. Ik ga alles van je afkijken. Heel veel succes. Ga genieten. Ja, dat is het belangrijkste. Ik zal meteen een keer erop komen lopen. Nee, dat durf ik nog niet. Een beetje varen. Ik kijk wel even, Frans. Oké. Ik kijk wel even. Succes, Frans. Ah, je ziet dat het serieuzer wordt, hè? Dat is hem. Ja, dat is wat je wilt. Het publiek zit meteen mee. Meteen. Wat je wilt. Zie je, Frans gaat staan, het publiek is meteen wild en iedereen zingt meteen mee. Ik moet er nog maar zien, hè? Ik moet er maar gaan staan en zingen en dat iedereen überhaupt mijn liedje kent. Waanzinnig. Dromen. Je bent voor mij de ware, de enige voor mij. Ik mis de vader, mooiste vrouw. Dit was waanzinnig. Ik heb je niet gezien, echt. Nee, ik bleef lekker achter die gordijnen. Ik heb er nog niet. Ja, jawel, man. Dat we vol moeten lopen. Maar jij moet door, hè? Ik moet nu als een speer door. De laatste van vandaag. Vieren. Dat is het leven van een zanger. Maar goed, zo is het. Dankjewel, Frans. Rijd je er maar op voor, hè? Snel de auto in. Ja, helemaal goed. Dankjewel, Frans. Dankjewel, man. Jojo. Ja, inderdaad, Jo. Bereid je er maar op voor. Alles bij elkaar is dit gewoon keihard werken. En dan heb je ondertussen ook nog een liedje dat je af moet maken. Ik was natuurlijk een beetje aan het pielen op wat jij had ingezongen. Je had alleen maar la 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 ingezongen. Mm-hmm. Daar ben ik een beetje tekst op gaan invullen. 'S morgens vroeg, als net de wekker gaat, dan voel ik me goed, want daar ben jij. Ja, heel goed, heel goed, heel goed. Ik heb in deze clip mogen spelen van Tino, recht uit mijn hart. Oh, daar loopt hij. Dus het leek mij ook wel leuk om een stukje tekst uit dit liedje hierin stoppen, recht uit mijn hart. Weet je wel, de titel. Samen met jou kan ik alles aan. Ja, dit komt recht uit mijn hart. A, B, C, D, E, F, G. Hoor jij nu ook, als we dit aan het schrijven zijn, hoor je al de trompetten, ja, en de blazers en de drums? En de zang en alles hoor ik achter. Dat heb ik nog helemaal niet. Ik zit echt nog, ja, dit is voor mij echt ook een beetje abracadabra. Weet je, als je dit jaren doet, dan ga je dingen horen. Dan denk je, oh, wacht even, ik moet die vragen voor de gitaarsolo. Want die kan dat beter dan die net zo goed is, maar toch een andere handtekening heeft. Ja, maar ik heb nog veel te leren. Maar we komen er wel. We komen er wel. Denk ik. Ik kan ook zeggen, want ik hou van jou. Wat natuurlijk echt heel zoet is. Couplet, refrein. Of couplet, pre-chorus, chorus. Refrein. Oh, wacht, haal ik het nu de termen door? Nee, maar chorus is een refrein. Ja, oké. Is het liedje af? Ik denk het wel. Het liedje is af. Het liedje is af. Hoort u dat? Ja, het is nu. Nu gaan we het even goed opschrijven. Dan maken we een gitaardemootje. Ja. En met die gitaardemo kan dan de volgende stap gezet worden. Dan kun je gaan opnemen. Ik vind het heel spannend, René. Volgende week in Volkszanger Joe duikt Joe de opnamestudio in en begint zijn liedje echt vorm te krijgen. Een beetje. De Intercity van 4:15 vertrekt van spoor 7. Spaar je stem dan maar. Oh ja.
Mattie en Marieke. Q-music.